Er is kritiek op een 5-daagse cursus om tandartsassistent te worden. Ik heb zelf die opleiding dus van 3 jaar gedaan. En in 5 dagen kan je dat absoluut niet leren. En verder in deze Zeeland nu. Inwoners betrappen zelf snelheidsduivels. En Terneus een schip richting Ameland. Goedenavond. 5 dagen. Zo lang duurt de spoedcursus van het UWV om werkzoekenden om te scholen tot tandartsassistent. De eerste lichting is al aan het werk en de volgende staat klaar om aan de cursus te beginnen. Bij Scalda duurt de mbo-opleiding tot tandartsassistent 3 jaar. De 5-daagse cursus is bedoeld om tekorten op te lossen, maar volgens Scalda levert het vooral problemen op. In de eerste plaats voor de studenten zelf. Want zij missen een goede opleiding, zij missen een brede vorming, maar ze missen ook een diploma. En we weten allemaal, zo'n diploma heb je nodig voor een vervolgopleiding. Maar ook later, als die baan er niet meer is, om misschien iets anders te gaan doen. In de tweede plaats ook voor de cliënten. Want wij geloven echt dat de kwaliteit van een opleiding in 5 dagen, ook als je nou in de praktijk leert, die dan wel gelijk begint, toch iets anders is dan een 3-jarige opleiding. Dus ook voor de cliënten van de tandartsen denken we dat dit geen goede zaak is. En in de derde plaats ook voor Scalda zelf. Want als dit veel gaat gebeuren, dan betekent dat op een gegeven moment natuurlijk wel iets voor de continuïteit van onze opleiding. Dus uw oproep is, doe het niet? Onze oproep is, doe het niet. En niet alleen mbo-opleider Scalda heeft kritiek op die 5-daagse cursus. Ook vanuit de beroepspraktijk is niet iedereen er blij mee. Zoals hier bij tandartspraktijk Dieleman in Middelburg. Hoe belangrijk is het nou, het vak van tandartsassistent? Wat moet je allemaal kunnen? Nou, het is dus wel belangrijk, want de patiënten die komen hier voor goede zorg. En dat is dus aan ons om dus goede zorg te leveren. En daardoor is kennis super belangrijk. Je behandelt patiënten zelf door zielen van kiezen, administratieve handelingen, hygiëne, röntgenfoto's maken. Er komt eigenlijk van alles bij kijken. Het is niet meer zoals vroeger alleen een beetje assisteren aan de stoel of opruimen schoonmaken. Het is echt wel wat uitgebreider geworden. Nou, het is wel echt een vak apart, zou je kunnen zeggen, waar heel veel bij komt kijken. Ja. Kun je dat leren in 5 dagen? Ik vind zelf van niet. Nee, totaal niet eigenlijk. Nee, ik heb zelf die opleiding dus van 3 jaar gedaan. En in 5 dagen kan je dat absoluut niet leren. Je hebt dan geen genoeg kennis van het vak, van de anatomie van het gebit of van de mensen. Dus nee. Toch blijft het UWV erbij dat deze 5-daagse cursus een gat in de markt is. Wij hebben contact met mensen die op dit moment een uitkering hebben, zoekende naar een nieuwe uitdaging. Zijn mensen met hypotheken, met vaste lasten, die gaan niet zomaar eventjes een meerjarige opleiding doen, want dat past gewoon niet in hun huidige leven. En dan is dit een mooie kans om met een relatief korte training natuurlijk weer in het arbeidsleven te stappen. En ook de aanbieder van de cursus, de Dutch Dental Academy, vindt alle kritiek onterecht. Je moet geen appels met peren vergelijken. Wij bieden echt alleen een basistraject. En vanuit daar moeten de cursisten, als ze eenmaal werkzaam zijn in de praktijk, van daaruit meer verder het vak oppakken. Je hebt geen diploma nodig om in een tandartspraktijk te mogen werken. En nu is het tekort zo groot dat er echt letterlijk mensen van de straat worden geplukt. Van heb je nog een zusje of heb je nog een nichtje, laat maar komen, iedereen is welkom. En dan werk je dus met volledige blanco personen in je praktijk. En ik denk dat dat is wat we niet moeten willen. Ondertussen gaat de cursus verder. De eerste lichting cursisten is aan het werk en de volgende lichting staat alweer klaar. 3/4 van de mensen die afgelopen week over de Elkerzeese weg reed bij Scharendijke reed te hard. Dat hebben de inwoners laten meten door een ingehuurd bureau. Omwonenden zijn boos. Sinds dit de toegangsweg is geworden naar Scharendijke is er veel meer verkeer en er wordt hard gereden. In een week tijd zijn er 20.000 overtredingen geconstateerd. Behoorlijk van geschrokken. We wisten natuurlijk wel dat er hier extreem veel verkeer langs kwam. Maar bijvoorbeeld de maximale snelheid die gemeten is was 93 km per uur. En dit is een 30 kilometer zone. Dat is natuurlijk absurd. De uitkomst van de meting is richting de gemeente gegaan. Bewoners hopen dat er gecontroleerd gaat worden of dat er in elk geval een digitaal snelheidsbord komt te staan.
Ook Zeeuwse troepen zijn uitgerukt om te helpen bij het brandende vrachtschip ten noorden van Ameland. Het schip The Guardian van Multraship uit Terneuzen en de bemanning is naar Ameland om te blussen en later bergen. Er is bij de brand 1 bemanningslid omgekomen, 22 anderen raakten gewond. De kustwacht denkt dat het vrachtschip misschien nog wel weken zal blijven branden. De bouw van een groot nieuw hotel midden in Domburg gaat door. Dat heeft de Raad van State besloten. Omwonenden hadden bezwaar gemaakt. Hotel De Wigwam wordt gesloopt en op die plek moet een groter hotel komen met ondergrondse parkeergarage. Een deel van de Domburgers wil niet nog meer toeristen en niet zo'n groot gebouw erbij. Het zou het dorpse karakter aantasten. De Raad van State noemt de uitbreiding juist een goede aanvulling op het aanbod in Domburg, dat bovendien ook nog banen oplevert. Zo kwam de PSD-boot Emma 1,5 jaar geleden terug naar Vlissingen dankzij een groep liefhebbers. Inmiddels is het een druk bezocht hotel. Maar daarmee zijn de werkzaamheden voor de 5 PSD-fans nog niet klaar. Ja, we zijn eigenlijk, ik zei niet dagelijks, maar met ons clubje van 5 mensen van PSD-net zijn we allebei, alle 50 wel steeds betrokken erbij. Een uit de hand gelopen hobby zou je kunnen zeggen. Ze doen er in ieder geval alles aan om de oude PSD-boot spik en span te krijgen. We zijn nu begonnen met de stuurhut opknappen en de machinekamer. Die gaan we helemaal in oude stijl zoveel mogelijk proberen te herstellen. Aan de buitenkant moet nog het een en ander opgeknapt worden. Het houten dek beneden wordt nog vernieuwd. Heel veel plannen, maar dat wordt over de komende jaren uitgesmeerd. Langzaamaan zie je ze op steeds meer plekken verrijzen. Flexwoningen, tijdelijke huurwoningen bedoeld voor acute woningnood. Alle Zeeuwse gemeenten denken erover na. In Terneuzen staan ze al. En ook in Middelburg zijn er 52 flexwoningen neergezet langs de Stromenweg. Ja, een flexwoning is een woning waarvan de mogelijkheid om die in gebruik te nemen van een bepaalde periode is. Dus in dit geval maximaal 15 jaar. Daarna moeten ze weer weg. Duizenden Zeeuwen zoeken met spoed een woning. Met flexwoningen kan het probleem in ieder geval op korte termijn een beetje worden verholpen. We hebben, zoals veel gemeenten, een druk op de woningmarkt. We hebben veel woningzoekenden die een woning zoeken, ook sociale huurwoningen. En met dit project hebben we binnen een hele korte tijd eigenlijk 52 woningen kunnen toevoegen aan de woningvoorraad van Woongroep Middelburg. En dus kunnen we iets doen aan die wachtlijst woningzoekenden. In Middelburg staan de eerste flexwoningen er dus al. In de meeste andere gemeenten is dat nog niet het geval. Dat Middelburg al zover is, heeft te maken met 2 factoren. We hadden de grond in eigendom. En we hadden woongoed als partner die gelijk wilde kon bouwen. Ja, dan kun je heel snel zaken doen met elkaar. Ik denk dat dat is omdat we hier heel snel hebben kunnen schakelen. Als je kijkt, 1,5 jaar geleden is het idee ontstaan van joh, kunnen we niet een locatie aanmerken als locatie waar we flexwoningen realiseren. We hebben naar elkaar gekeken en we hebben gezegd dit gaan we doen. En als je met elkaar wil, kun je dus zien dat het ook heel snel kan gaan. Het vinden van een geschikte locatie is voor veel andere gemeenten nog een struikelblok. Daar duurt het dan ook nog wel even voordat daar de eerste flexwoningen kunnen worden gebouwd. Het probleem waar veel gemeenten tegenaan lopen is dat je dan wel een plek moet hebben waar je die dingen neer kan zetten. Nou, wij hadden de mazzel dat we deze plek beschikbaar hadden en vrij hadden om dit gelijk neer te kunnen zetten. Dus het komt eigenlijk gewoon neer op doorpakken. En dat is wel iets waar de gemeente Middelburg erg goed in is gebleken met dit project. Het is als we het met z'n allen willen, dan gaan we daarover met z'n allen in gesprek en dan pakken we het gewoon aan en dan pakken we ook echt door. En ik denk dat daar het grote verschil zit in misschien andere gemeentes waar het toch soms ook wat stroperiger gaat. In Middelburg hebben ze daar dus geen last van gehad. De woningen zijn klaar en zullen bewoond gaan worden door statushouders en spoedzoekers. Statushouders zijn mensen met een asielstatus die hier in Nederland mogen blijven en die dus een woning moeten hebben. En spoedzoeker, dat kan iedereen zijn. Iedereen met een woningvraag. Studenten die klaar zijn met hun studie uit hun studentenwoning moeten. Mensen in een scheidingssituatie. Mensen die om welke reden dan ook al op hele korte termijn een huis moeten hebben. De woningen staan in een woonwijk. Omdat er naast starters en spoedzoekers ook veel statushouders in de flexwoningen zullen komen te wonen, is het belangrijk om de buurt erbij te betrekken. Mensen ondersteunen en begeleiden om eerst in de kleingezelschap hier de normen waarden voor Nederland overnemen voor ons. En kijken hoe loopt alles en hoe we moeten doen, hoe we met elkaar omgaan. En dan integreren in maatschappij. Met name in de wijk eerst en met elkaar eigenlijk leven samen. Je hebt hier te maken met de moskee en het leger des Heils. Die kunnen gelijk mensen die hier zo meteen komen te wonen hun weg helpen in de Nederlandse samenleving.
Het was een zonnige dag. In de vroege ochtend kwam er wel een onweersbui over Schouwen-Duiveland en Tholen, maar daarna werd het ook daar zonnig en het werd een graad of 22. Morgen is het erg regenachtig en er staat een stevige zuidwestenwind. Ook vrijdag en zaterdag krijgen we regen. En op onze website vindt u nog het verhaal van Alois uit Sas van Gent. We maakten 2,5 jaar geleden een reportage met hem over zijn Lego, die hem door een zware periode wist te krijgen. En nu blijkt dat die reportage van toen voor nog een groot lichtpunt heeft gezorgd in zijn leven. Ik verklap niets, maar Cupido heeft hier wel wat mee te maken. Hoe dat allemaal is gegaan, vindt u in onze app en op omroepzeeland.nl. En daarmee besluiten we deze Zeeland Nu. Graag tot morgen, een hele fijne avond.